meestal de handen en de voeten en het hoofd ontbraken. Hoe langer het in het water lag, hoe minder fris het eruit zag. De inwoners van Ameland moesten tot 3 juni 1945 wachten voordat de laatste Duitser van het eiland was en er een einde kwam aan de Tweede Wereldoorlog. Er zijn dan ook genoeg oorlogsverhalen te vinden. Bij het Bunkermuseum tref ik Gerlof Molenaar. Hij had zich verdiepen in de Tweede Wereldoorlog en in het leven van de Duitsers op het eiland. Er waren 1000 Duitse militairen op 3000 Amelanders die haar dagen op het eiland vulden. Wachtlopen, bij de kanonnen zitten, slapen en eten. En als het mooi weer was, hadden ze lange tafels met bier en muziek. Beetje vakantiegevoel. Bijna een beetje vakantiegevoel. Ik zeg altijd Oktoberfest. Zoiets. Lange tafels, muziek, bier, snaps, lekker eten. Ze hadden echt een luizenleventje. Want hier gebeurde praktisch niks. Geen wapengekletter, ja, af en toe wat schieten op vliegtuigen die overvlogen. En het oostfront, dat was elke dag survivalen. Dat er in de rest van Europa volle meer slachtoffers vallen binnen tijdens de oorlog, waar duidelijk op het strand, werd regelmatig lichaams onspielden. Gerlof neemt in mei naar het oorlogbegraafplak, werd 68 van deze slachtoffers lissen. Ameland lag op de aanvluchtroute naar de grote steden in Noord-Duitsland. Dus ze vlogen hier voor de kust langs en er werden een hele hoop vliegtuigen, de Duitse nachtjagers, en de vlakbatterijen op het eiland neerschoten. Met als gevolg dat hier ontzettend veel geallieerde vliegeniers met aanspoelt. En is het dan alleen van de vliegtuigen die hier in de buurt zijn neergestort? Nee, ik ben hier plusminus 30 tot 40 Franse en Marokkaanse militairen aanspoeld. Die waren omgekomen bij de evacuatie van Duinkerken. Hun schip dat, is door de Duitsers gebombardeerd, is zonken. Het strand lag vol met verbandmateriaal. Onder die slachtoffers bevonden zich ook nog 2 verpleegsters. Dus het was een troepentransportschip, hoogstwaarschijnlijk met ook gewonde militairen die torpedeerd is. Als het laag water werd, bleven de lijken achter op het strand. Hoe moet dat eruit hebben gezien? Niet fris, want ze waren al een paar maanden onderweg. Dus ik zeg altijd, het mooie was er al af. Buiten dat, en als het zomer is, de stank. Het is niet normaal hoe dat stinkt. Omdat ze al zo lang onderweg waren, meestal de handen en de voeten en het hoofd ontbraken. Hoe langer het in het water lag, hoe minder fris het eruit zag. Een oud-tante van mij, die was vrij vlot nadat het vliegtuig was neergestort. Het was ten oosten van Buren. Maar die vond ook nog een handschoen met een hand erin. En dan werden ze gevonden en dan werden ze gekist. En dat ging met 4, 5 kisten tegelijk van het strand af. Verderop staan 8 stenen bij elkaar, of 9. Dat is van 1 complete bemanning van een vliegtuig. 3 binnen compleet. En 5 past in de schoenendoos. De gevolgen van de oorlog wienen dus al tijdens de bezetting zichtbaar. Maar ook daarna bleef de oorlog een rol spelen op het eiland. Nijbestaanden van oorlogsslachtoffers mochten daar vergeefs vakantie vieren. Ook nou is het nog een groepsaccommodatie die momenteel verbouwd wordt. Na de oorlog jitte het gebouw De Terrorist. En dat is een voormalige Duitse barak en die is na de oorlog door het Fries Verzet overgenomen. En dan konden de familieleden van omgekomen verzetstrijders in Friesland gratis gebruik van maken. Een stukje rouwverwerking. Even nu de sleur van alle dag. Even lekker op Ameland zijn. Even lekker op Ameland, nou, was het beter dan dat. Echt om hun trauma's te verwerken. En ze hadden niet gedacht van nou hier hebben Duitsers in slapen of dat niet. Want ze waren met lotgenoten allemaal bij elkaar. Dus ze hadden dan s'avonds, wat ik dan gehoord heb, had ze praatsessies. De kinderen die speelden mooi op het strand en s'avonds vroeg naar bed. Maar het was meer dan alleen vakantie, ook echt therapie dus. Ja, want die vrouwen hadden allemaal hetzelfde meemaakt. Een soort therapeutisch iets was het. Ja, mooi om hun oorlogstrauma's te verwerken. En hebben die verhalen u ook nog geraakt van die mensen die hier dan vakantie hebben gevierd? Meestal ben ik er wel vrij cool onder. Maar als je die verhalen lezen, dan is het wel heel erg aangrijpend. Ja, wat die mensen allemaal metmaakt hebben, dat is... En ze moesten gewoon verder. Het leven ging door. Ze hadden 5, 6 familieleden verloren tijdens de oorlog in het verzet. En ze moesten door.